Woensdag gehaktdag bij slagerij Ashroef. En dat you tuned into SCCN. Your sexy, cool and crazy network with the C. Na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAD-programma. Tapadek. En dan terwijl na Sakasulu etiket a urta continel Dikke Willem zingt, continu agersleki. Het lijkt er echt op dat die euro aan het dalen is, maar dat de ondernemers willen weten waarom precies die besteding van 19 miljoen urta in Nederland is aangehouden. En sinds een aanhouding niet dat het geld in de boeien geslagen is, want dat bode wasan. Alaman bo was roto in a semcel nangamoni. Potamoni ja, boeien de potentias. Wel im gebariken. Minstens 3 banken accepteren bijvoorbeeld geen biljetten meer van 200 en 500 euro en brengen 3% rekening bij een storting van 500 euro. Dus in rekening de maitjara 3%. Dus if you go voor pot a sentiment dat ik utak je pot van 500 euro, dat im gebariken taki. 3% daarvan, 1% komt op 1 euro maal 3 is dus 3 euro de mij begin. Klem hoor die tap van 5 barkie euro en rekening gewoon de maitjara en kom bij. Maar je schrijft vol voor zijn gebeuren in een specifieke tory. Dus ja, de cambios mogen sinds 2016 alleen aan de banken euro's verkopen. En ik gebruik taki. Dat ik tak momenteel agerlijk de man de opgescheept naar een euro. Ik bedoel, als jullie te veel hebben, hoe nee gebruik je luku. Ik zeg eigenlijk, me want doe de snaas, maar ik krijg geen pick-up meer. Maar ik denk, ik kan actie stand, is heb oom stand. Voor je kon kan leiden pot in een bakkie. Nou weet je, dat zullen we wel voor jullie opruimen. Maar je zou eens kijken, is een vriendelijke service die we aanbieden. We not doen zo, maar op maar zo. Im gaan berekenen. Dit zorgt ervoor dat de eurokoers flink is gaan dalen. Van 9 SRD nu naar 67. Dus bijna aan de gelijk naar een US dollar a Trump momenteel zo. Dus im gaan berekenen. Ook toen de internationale manier hoe die honden gewikkeld worden. Ik bedoel de internationale ontwikkelingen. Leiden ertoe dat agerlijk bijna a urta kon de iwan vrijval. En a Dalton me hebben over a US dollar a Trump. En Valerie ook een beetje. Maar aan fado helemaal uit na pukanka. Je leest a tekening en volvo. Tapadek. En dan wan biggie jugu bente da pena den douane so. Want im gebariken. Baka die ubeyeren dat ze op non-actief waren gezet. Actief met alleen nonnen. Dagerleki broeiadores bekan commodores in authority. Die ubeko Jeremia. Dat die meneer Wekkerbo renkelek wa wekker attack. Hij sleept ze naar de staat en renkel in de jessie. Maar gelukkig. Agerlek de rust is teruggekeerd bij die douaniers. Omdat kijk, douaniers houden van hun werker. Nou, mijn grap niet op. De douane, de man op de rokken. Mijn hoerak heeft de man gewoon die rokken. No. Ik denk dat mij tek verlof zomaar. Of teken dat ik wou. Nee, niet die douane. Wel, minister Gilmore Hoefdraad van Financiën. En ik bekend dat de 5 personen die de wacht waren aangezegd dat ze thuis mochten blijven, zullen opnieuw worden ingedeeld, maar op andere plaatsen in diezelfde douaneorganisatie. Dat nasa Joyce de Vlucht meldde in een voorstel voor het douanebond. Want im geberekend dat in wat onderhoud tussen een minister en een bond. Welke bond? Die vakbond? Nee, niet James Bond. Welke? Die vakbond van de douanebond. Dat door die constitutiecenter boenenus dat hij in gesprek naar een interim management team. Dat hij mij geeft aan dat hij de 5 personen die waren aangezegd dat ze thuis mochten blijven weer aan het werk zullen mogen zijn. Ze zijn zeker blij, want ze zijn nu weer erbij. Je leest haar tekeningen vol. Tapadek.
En hij is gisteren vervoerd naar zijn laatste rustplaats. Maku is er niet meer. En Unaf Buryamitegukba, dit is een zeer gerespecteerde Maku die er niet meer is. Ala de Amsma. En wanneer ik zeg Amsma, dan bedoel ik iedereen die op Ams gezeten heeft. Want zo noemden ze zichzelf de Amsma. Het is mooi als je het bekijkt. Hè? Ams en omgekeerde van Ams is Sma. Dus de Sma voor Ams. Ja, je kent hem als de ex-directeur van Ams. Meneer Kenneth McDonald. Ook een zeer bekende in de sportwereld. Tanga onze golden boy. Anthony Nesty was er aanwezig. Wat hem gebeurde. Het was precies 30 jaar terug in 1988 in Seoul dat Anthony Nesty ons heel trots maakte op de Surinaamse vlag, omdat het daar wapperde hoog tussen die twee andere vlaggen. En dan voelde je echt trots om een Surinamer te zijn. Maar im geberekend taki. Gisteren in de kathedraal is er dan waardig afscheid genomen van de respectabele Maku, niet kloppers in de handjes. Blij, Maku, no vergeet you. Dus na een Maku is alles maar een boel voor respectie. Want im gebereken, zijn bijdrage aan de sportwereld is niet te vergeten. En veel mensen waren gestoken in zijn favoriete kleur, rood. Want Amambe Lobare die na man kleur. Dus dan wensen wij van deze plaats uit iedereen veel sterkte toe. En wij condoleren Suriname met dit smartelijk verlies. Top, padek. En dan im gebereken taki. In Biggie Osof Kondre. Dat meneer Marinus B. tak nono de amala Roma ala respect die amabe abgi. De vrouw met de grootste achterban, mevrouw Jennifer Gerling Simons. Omdat im gebereken dat Ayari dis na WK toch. Wereldkampioenschappen voetbal. Isap ome man de ready ba. Napanga de schrift vroeger. Ube doen zo er we noteerden alles. Want dan wachten we op die WK quizvragen die daarna zouden komen. Maar im gebereken. Na zeggen van het assembleelid Marinus B. van de Alabobi Oppo van de Algemene Beveiliging en Ontwikkelingspartij ABOB, dan vindt hij dat hij zich niet voor kan stellen dat mevrouw Jennifer Gerling Simons zij beperkt het werk van de oppositie in Biggie Osof Kondre. Wat im gebereken, taki Marinus B. bij actie van vergadering aanvoerde, maar bij katak vooraf over de uitzendrechten voor een wereldkampioenschappen voetbal zou komen te wanen. Wat im gebereken, taki omesma etak ja soort station o aber recht voor mag zend WK uit, want Luko, de soort sanat eigenlijk, je moet gewoon bij SCCN zijn. Nee, ano reclama we Mickey, maar die want de sandat doe boem over sport. Kijk, je kent die ervaringen die we hebben met die natte vingers, jongens, die maar want doasan, maar kijk, zo willen wel hoor, maar Luko soms even scary, no man, doe bepaalde sanjeren. Nee, Luko, ano bluff. Is Sabrina toch? Dat if you want doe bepaalde sanboom na SCCN. Isabi, your sexy, cool and crazy network. Maar, we zijn benieuwd, want Atori moest taxibedrijf uit de Bununus en daarom met een volksvertegenwoordiger Marinus B. bestellen met één aantak Luko amano openbare vergadering voor u kan tak Bununus over Atori. Niet eventjes goed, niet de helft goed, maar gewoon goed over Atori. Dat zou gebeuren precies. Maar plotseling dan mevrouw Jennifer Gerling Simons, de vrouw met de grootste achterban, geeft aan dat de NDP-fractie, de NDP-fractie hiervoor het woord wilde hebben. Maar dat Marinus B. denkt, maar wat zijn gebeurt eigenlijk in Akondre, jongens? Ja, wel in deze vergadering, dinsdag, ik bedoel gisteren, dat is Oesman 1 weet genoeg. Hieraneng. Oesman 1 weet genoeg. Of actief. Oesman 1 weet weinig. Volg me nou. Hoe doe me yang ami? Wang Sabi Sari. Wederom toegelaten tot DNA, maar dat hem geberekend naar zeggen voor meneer Marinus B. Dat mij geeft aan dat sexy, cool and crazy network SCCN no absent mogelijkheden dat in Marowijnen, Brokopondo, Nangasipaliwini. Dus het is massa etang in de gebieden dat die if de zendrechten ook wa SCCN, dat is maar dat normaal vol voor AWK, jongens. Zo, dat na volgens mij een zorgenpunt voor een assembleelid Marinus B. in een specifieke kwestie. Daarom ik graag aan mijn bewani, dat katori bij een taxibedrijf full tank in Biggie Osof Kondre. Maar dan wacht hij dat mijn tak naar onze niet residerende amba
ambassadeur voor Borokopondo, Clarence Finissi, zei gebeurt eigenlijk, want lukt Oeyerik ba met begin je op je nieuws, dat die meneer Finissi, ja, voor DNA, is hij ook Frederik Finissi, dat kan motoron DC binnenkort, dus kan delijk DC, want de eerste sansama moest taekwondo bononus, dat na zorgen dat kan de, in samenwerking met SCCN, if alles aan wakalek van plan no de, dat alles maar in het achterland, kan volg a week, constant, maar, na zeggen voor meneer Marinus B, dat man bij een vergadering graag overatorie, maar de man voor een nep dem people, een nak dem pakket. Nee, een nationale democratische partij. Ja, zuiver bij actie het woord. En dat de man wel kies het woord. En man tak jongen, zeg na kondre eigenlijk zo. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En hij is zo kort als Napoleon, maar hij was er vanaf het begin toen protesteren begon. Ik heb het over Martin Atencio, de voorzitter van de Algemene Belangenorganisatie Suriname, ABOS. Hier van ABOS. Wel, in Theater Uniek. Dat hij maar organiseren een bewustwordingsavond, omdat naar zeggen van Martin Atencio zo kort als Napoleon. Dat man dat er zijn nog heel veel mensen bewusteloos in het uit. Ik bedoel niet bewust hoe zij gebeurt eigenlijk in Akondre. Hij hield om en bij 125 aanwezigen voor. Dat binnenkort, niet binnenlang, de regering mag verwachten dat if den toezegging nog doet zoals afgesproken. Want in gebreken taki. ABOS is er sinds 2005 opgericht, toch? Dus als je altijd te weten over protesteren, denken jullie direct aan Curtis en Maisha, maar Arki Boom. Protesteren begin aan een nota. Trouwens, Louis Doedel ben protesteer, Anton de Kombe protesteer, maar Arki no. Dit is na ABOS. En de korte Martin Atencio van ABOS maakt bekend dat sinds 2015 de man de opgericht, de man de een klankbord, die dus maar samek de vaak schuldig aan het occuperen. Dus familie krakeling, tingelingeling, ja, ze komen ze nemen je ding, zo, ze komen ze nemen je ding, maar desondanks Martin Atencio, taxibedrijf, dat de man lukken voor mek a ondenk dat hij controle een behoorlijk ding, dus dat de man kan lukken city center ding, grondpapier agi des madisi, want lek van mevrouw Jennifer Gerling-Simons, de vrouw met de grootste achterban in het hele land, begeef aan toen zij nog de oppositiefractieleidster was, dat hij zelfs een rat heeft een huis, niet een huis. Zelf een rat heeft een hol. Dat zijn nog aan de zo. Dat meerdere mensen moeten wonen in één hol. Niet in één hol. In één huis. Want is op de osso toch. Bij op filevorming. Vis op badkamer. Filevorming. Vis op toilet. Ijskast is schroto. Je begrijpt toch. En mensen hebben hun kleine kastjes in hun kamer. Nyang is schroto. Kibri apart. Is op wie is aan mijn pindakaas gegaan. Is op de soort omstandigheden dat je toch. Suma wen mi broeku. Suma len mi shoe. Dat heb je wanneer met meer dan 12 mensen in één huis woont met 2 of 3 kamers. Is dat vast aan ik ook maar toch zo. En naar zeggen voor meneer Martin Atencio. Dan man vindt zijn tak nee. Atordis moest los op. En hij is solidair met Audrey Christian, voorzitter van de inheemse platform. En ook solidair met mevrouw Safira Jesseren van Next Generation. Want nou gezamenlijk de mouwen trekken op. Voel ik nee. A onrecht zal doe des maar eens aan. Nou moest worden opgelost. Want long time ago meneer Martin Atencio betak over de Sansei gebeurd. Dicht bij Mogadishu. En wanneer ik zeg Mogadishu, dat bedoel ik leiding 20 daarna achter het diep Sassoni Point en Vigobari Kentucky. In een gebied dat hij de man bestel grond ter beschikking ba. Die de ontheemden en totak ontheemden. Aluko een moeilijk woord no. Nee maar de occupenten. De man zat tekkies maar grond. Dus de man bij Vigobari Kentucky. Toen der tijd was er een oplossing aangekondigd. Van de man bo pakasandis aan. Dus na zeggen voor meneer Martin Atencio. Voor ABOS. If Asano City Center bonus, dat al bos, werkelijk. Je leest haar tekening en volvo. Padek. Him a drive in from Albina with 6 pounds of the marijuana. Police pull him over. So, is that talk? What that me smell pan you? What that we smell pan you? Wel, verdachte met 6 pound, 3
kilo marijuana aangehouden te Stolkersijver. De politie van Richelieu heeft zondag 2 verdachten in de kraag gevat met 6 pakketten marijuana met een totaalgewicht van 3 kilo cohooptak anno verdamp. John R., 50 jaar, en een andere 41-jarige verdachte waren op weg naar Albina. Oh nee, niet van, naar Albina. En na een controlepost dat pena stolku. En kom begin barbecue ala de scooter dat pena stolku. Stolkers even om misap tak densrefe volvo a decologie. Dan let dat pe, die den toeman discondority. Dan bij controle is gebleken dat die vos yu geboren abendekba. Werkelijk abendekba. En den tape wie Samsa. En dat zijn deze 2 verdachten in verband met het overtreden van de wet op verdovende middelen in verzekering gesteld. En na afstemming met het Openbaar Ministerie is dat toch den kokolokolo. Je leest haar tekeningen Volvo. Tapadek. En meneer Mahinderlijk Yogi is gekoefkaficeerd. Want hem geberekend dat hij op een monument dape. Ze ego over a Hindoestaanse immigratie dape in Saramaka. Afhankelijk was er een kleine bootje daarop. Maar plotseling hebben ze het niet helemaal veranderd. En dat bootje is er niet meer op. Dus er staat erbij dat je een monument niet mag veranderen. Het mag niet in zijn originele vorm veranderen. Maar wat we nu zien, is dat hij helemaal geen originele vorm meer. Dus wij willen weten, via de president, wat er gaat gebeuren hier. Ze hebben gezegd, zo. Naar zeggen voor assembleelid Mahinderlijk Yogi, voor Saramaka, dan was precies wat er gaat gebeuren met het monument daar eigenlijk op Saramaka, want het is veranderd en agerlijk plotseling nou een monument kies een heer tra vorm. En daarom maakt hij zich zorgen en dan was Sabrina precies sang ook gebeuren naar een monument in een specifieke kwestie die zie. If een monument te zorg in bepaal of na was maar vindt dat de kan king nee, ano in wa agusta wetang. Tapadek. En dan Isemba matawai dapem saptakuta haika tapadek. Want aga de pep 7 de boy like fataja besingasan. Want im geberekend taki eerst den kies meneer Dodson schreef nee ano meneer Dodson famas nee. Ja minister Lambik. Minister Dodson. Den kies hij er met de haren bij. Nee, ik kan niet zeggen, hij is met de haren bijgesleept. Hij heeft nauwelijks haar. Net ik Lambik. Hij heeft maar 2 draadjes op zijn hoofd. Dus de man kan kiezen hoor bij zijn haren. Hij is niet met de haren erbij gesleept. Hier is hij bedoeld ook zo. Im gebreken. Dat hij in een kwestie zei pleit dat hij naar Matawai. Dan de man voor Natural Beauty onderneming bij op een concessie en een concessierecht bij moest worden verlengd. Maar im geberekend dat minister Dodson begeeft aan tak amanoman taekwondo autoriteit naar een concessierechten voor verlenging. Dus dan mag geberekend dat nee tak fossi naar de Smafa dorp. Die Smafa dorp geeft aan tak eigenlijk naar Orno Wilhelmina dat zaak bij hou aan. Maar baka is er toch een akkoord bereikt waarbij de kapitein zou hebben getekend. Je begrijpt zelfs. Dus ano minister Lambek in schuld. Ano minister Dodson in schuld. Wanneer de kapitein schrijft dat nee, de tekens hebben een poppetje eronder gezet. Je begrijpt zelfs. Nee, je leest dat tekening. Zo. Dus dat minister Dodson meldde dat eigenlijk één ben taxibedrijf Batakasan moest houden aan. Maar gezien het feit dat het traditioneel gezag ben giet toestemming dat die amano weiger Natural Beauty dat amau verleng a concessierecht dat de maf Natural Beauty kies minister Lambik bedoel minister Dodson schrepen enkel lange gora de groene tafel. Ik bedoel niet die tafel van Groenjari en PS nee, ik heb het over de rechter en hem gebreken daarbij de rechter is Natural Beauty in het gelijk gesteld en door de rechter is de minister opgedragen om concessierecht voor deze mensen te kunnen verlengen. Zo, je leest dat tekeningen Volvo. Dus nou eigenlijk daar, minister Dodson, Lambek me bedoel, vindt ik nou een Yorka soepu, sa inschrijft no je pot nou een enkele speserij ini, maar dat is smaboring, en nou plotseling na mam conservering. Nee, amatak ano die nou een Yorka kitchen, zo. Dus akuf kafisatie, sa ontstaat in Matawai, waarbij de jongeren voor Matawai geeft aan, dat de nou was maar kon vervuilen aan gebied, omdat zij met terrorisme, omdat zij met toerisme het gebied tot ontwikkeling willen brengen. Maar Natural Beauty nog aan de in een gebied daarbij. Maar neem geberekend dat hij Yorka soepo dis combodi. Doordat hij de traditioneel gezag geeft toestemming eerst. En bakara de tak nee luister, nee we willen niet meer. Maar minister Dodson en taxibedrijf tak aan inbora Yorka soepo. Je leest dat tekeningen Volvo. Tap.
Padek. En als je een bouwjaar 80 kind bent, dan kun je dat ding wel van een hoge telefoonrekening voor je ouders laten. Hoe sabasa no doe lekker sabi. En hoe kwam het meestal? Je bent aan de telefoon met je crush, je schatje van toen en dan hadden we dit ding. Laat me zien als je het kent. Oké, is goed. Echt, dan zie ik je later. Leg jij neer nog? Nee, leg jij eerst neer nog? Ik ga neerleggen wanneer jij neer hebt neergelegd. Leg jij neer. Leg jij neer nog? Leg jij eerst neer nog? Wel, ik leg niet neer als jij niet neerlegt. Leg neer nog, zie je wil niet neerleggen. Yo, het mijn stem, hè. Oké, leg jij neer. Maar leg neer, maar ik ga niet neerleggen. Leg jij neer nog? Zie je? Dus, dan kan dit dwars in een soort leg neer fiasco voelen. Dan kan die maar wel een badslipper zijn. Nee, maar dat zijn de mooie tijden als je een bouwjaar 80 bent. Dus heb je toch een 90s kid. Zo. Maar in het traditie weten we niet als het om een specifieke leg jij neer zaak gaat. Maar een ambtenaar van HI heeft meer dan 130.000 aan telefoonkosten verspild. En het is niet uitgesloten. Dat zegt minister Gilmore Goef uit. Gilmore Hoefdraad en Kung Lao Steffen Sang, nu de minister van HIMT, Handel, Industrie en Toerisme, dat er maatregelen zullen volgen tegen deze landendadel, Alantimandisi, die op dienstreis voor gedurende 2 weken het ministerie heeft opgezadeld met telefoonkosten van meer dan 130.000 SRD. Op wie was hij zo verliefd dat hij niet wilde neerleggen? Leg jij neer? Nou, ik ga niet neerleggen, leg jij neer. Wanneer je hebt neergelegd, dan leg ik neer. Leg jij eerst neer. Zo, we arkisie. Luister, hoor, begrijp en verstaan. Deze kwestie werd gisteren tijdens een openbare commissievergadering in behandeling genomen. Bakka die de man betak over accountabiliteitswet bij een waarnemend fractieleider voor de VHP. Assis Kumar Gayadin bij actie duidelijkheid over authority. Want een politicus haalt aan dat conform accountabiliteitswet dat deze landsdienaren van de overheid verplicht zijn bepaalde bedragen terug te moeten storten in de staatskas. Maar fijn kan go op dienstreis dat je potak onder in zo'n paimang alleen aan telefoonkosten. Rara, wie heb jij zo gebeld? Wie was zo belangrijk dat je niet neer wilde leggen? Zo. Maar daar zeggen voor Gilmore Goef, minister van Financiën en Kung Lao, dat zal deze zaak tot de bodem worden onderzocht. Hoe dat precies zal ook gebeuren en maatregelen worden uitgesloten tegen Alantendadel. Alantimandisi, die pot akondre iwa 130.000 SRD paimang alleen aan telefoonkosten. Leg jij neer nog? Tapadek. En agerlijk de nep profiel kolai tegenwoordig. Eerst u ben je taki a gesuikerde minister. Ik heb het over minister Noor Salim. Bij een vals account dat want taki was maar bij gebruikte informatiegegevens. Voor een minister die zie en bij mek account, maar het was niet die gesuikerde minister. Je kan het scherm proeven, hij is het niet aan de bezoek. Nee, je begrijpt wat ik bedoel zo. Wel, nou u Jeremia, tak ook toe een fake account de. En een fake account dat na volgens mij van de maas nee. Oh, naf Gilmore Hoefdraad. Dus ik berekent dat volgens mij verschillende dames berekenen. Laat me beginnen te accepteren. Hoe gaat het, Gil? Leuk nou. Ik wilde dit weekend gaan stappen hoor. Wat doe je? Maar die wave van me toch en die telefoon van mij goed bel te goed zetten. En niet dan wat ga je niet naar die boot toch? Ik zeg zo. We arkie, zie, luister, hoor, begrijp en dames verstaan. If you denk je chatten aan een juiste Gilmore Hoefdraad. Nee, het is een fake account. Dus stuur geen enkele naakte foto's. Nee, met Barouan. Dus zo staat en gebeurt. Dus me melden you dat het is een fake Facebook account kon Dorothy. En dat is van de minister Gilmore Goefdraad. Hij is het niet. Je leest haar tekeningen vol with DC. Ben de Adecolo. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.